Dan gaan we trainen als een paas. Come with me, friends. Move. Ik vraag me toch wel af, wat doen die kreeften aan de binnenkant van nippers? Maar nu weet wat voor rare dingen er gebeuren. Ik heb altijd wel moeite met de level, eerlijk gezegd. Omdat ik altijd of een paar jiggies mis, of een paar honeycombs of zo. Altijd een beetje de weg kwijt. Hashtag altijd de weg kwijt. Dat moet echt een vaste hashtag worden van de Zuckstreams. Altijd de weg kwijt. Het is wel zo. Altijd ben ik de weg kwijt hier. Elk spel. Alles wat ik doe. Ook met Zelda. Tails of Spirit ook de hele tijd. Gaan we eens kijken of we de Swap and Stop Egg kunnen halen. Press voor de press. Hey, gaan we doen. Gaan we hem helemaal goed. Helemaal goed, bro. Oei. Kijk, daar is de Jinjo. Oei. Is mijn chat vastgeslagen? Of zijn jullie gewoon stil? Ik weet het niet. Ik weet het niet. Ik weet het niet. Ik wil het niet. Ik wil het niet. Oh, okay. Thank you, Oxy. Letting me know. Reloaden. Dat is echt irritant, jongen. Dat doet die chat de hele tijd. Op een keer wordt het echt moe van. Dat is echt irritant, jongen. Dat doet die chat de hele tijd. Zeg, test. Zeg eens even wat aardigs of zo. Maar geef eens even een compliment. Zeg eens even wat aardigs of zo. Kraak eens even af. Maar geef eens even een compliment. Kraak eens even af. Thank you. Oh, is het er zover? Thank you. Nou moet hij gemute zijn. Goed zo. Nou, welkom terug in mijn chat. Ik vind het leuk dat jullie er zijn. Ook al waren jullie er nog steeds. Ik vind het altijd wel fijn dat jullie er weer terug zijn. Want het was te stil. Het is koud zonder jullie. Ga weg, snackers. Wat misschien best wel raar is, hè. Ik denk dat ik verslaafd ben aan jullie. Want elke keer als ik geen muziek kan hebben of zo, het is gewoon stil. Omdat er niemand aan het streamen is. Of er is niemand om mee te praten. Hallo Ghost, welkom in de chat. Geen probleem, Petertje. No worries. This is a flying disc. I know, bro, I know. Dat komt zo wel. We are your drug, precies.
Ghost, ben je eerder hier bij ons geweest of niet? Zo niet, dan zeg ik heel graag welkom, welkom. Welkom, welkom. Welkom in de chat. Jiggy volgens mij. Swim! Swim to win. Oh. Oxy's boyfriend. Welkom. Wat hoorde ik? Wil je ook bij ons komen streamen? Ik ben van harte welkom. Ik ga daar niet tegen de muur staan, maar joh, waardeloze beer. Netjes, netjes. Oh, dat is prima. Thank you for letting us know. Is die nou nog wat in of niet? Is die leeg? Ja, dat is weer het nadeel hè, van zo'n chat. Dan heb je... Je moet nog allemaal dingen doen. En dan ga je dit kijken en dan komt er niks van. Jongens. Ja, precies. Maar één voordeel hebben we wel. We hoeven tenminste de stilte van Zelda Marathon niet te missen, want die gaat gewoon hier, gaat gewoon verder. Yo Stefan, welkom in de chat en in de stream. We zijn op dit moment aan het genieten van Banjo-Kazooie. Wat een heerlijk spel is. Waar ik behoorlijk mee faal op dit moment. Ik blijf vallen. Ja precies, en Grap gaat ook meedoen. En Kevin heeft zich ook aangemeld. Dat is gewoon weer even het halve team, die komt al gewoon meestreamen. Ja, precies. Oh, wat lekt die ineens? Wat is dat nou? See you. Maar zo meteen een Captain Blubber. Dat is even hier binnen. Ja, we hebben een schema. Stefan, of Ghost. We hebben een heel mooi schema opgesteld. En stel dat er iemand maar af en toe kan streamen. Ik geef gewoon graag mijn plaats of een aantal dingen tijd erop. Ik stap weg aan iemand die weinig tijd heeft. Captain Blubber, wat een held is die vent ook.
Tegen wie heb je het, Stefan? Ik vind dit zo'n hatelijk stuk, hè, Shanna. Kutboot. Rotboot. Nee, ik heb geen school meer. Ik ben op dit moment ben ik aan het zoeken naar een nieuwe opleiding. Ik ben in 2010 ben ik van school getrapt. Om de meest domme reden. Yes, I'm sorry. Pardon my French. Ja. Het is echt het meest ongelofelijke verhaal. Ik ben van school getrapt. Omdat ik geen stageplek kon vinden. Precies. Ja, echt waar. Het was zeg maar... speciaal onderwijs vanwege angststoornis. Omdat het gewoon niet ging met grote groepen. Dat het dicht sloeg en gewoon fout ging. En ik heb zeg maar, als ik heel erg... Door mijn angststoornis heb ik heel erg snel stress. En als ik veel te veel stress heb, word ik ziek. En school die weet ervan. Want ik kon gewoon, als ik ziek werd, kon ik gewoon een dag vrij pakken. En gewoon dat ik gewoon mijn huiswerk deed. En er ging heel erg veel mis thuis. Het ging echt helemaal fout thuis, zie je. Door allemaal redenen. Die ik maar niet allemaal aan jullie hoofd kan lappen, want dan gaan we uren bezig. En dat gaf heel veel stress. Want we zouden uit huis getrapt worden. En van allemaal rare dingen die gebeurd waren. En ja, allemaal gezeur met familie. En als ik het allemaal ga vertellen, zijn we een uur bezig. En dan hadden we ook nog, dat had zijn impact ook op school. Omdat ik gewoon zo gestrest me liep dat het gewoon fout ging. Jan, 16. En ik moest ook een stageplek vinden, want ik moest nog een stageperiode doen van 3 maanden. En als ik mijn stageperiode van 3 maanden afgerond had, dan zou ik mogen afstuderen. Of dan zou ik mijn examen mogen doen. Dat was echt het laatste. Ik had alles aan klaar. Ik had al mijn theorie klaar. Ik moest alleen nog maar mijn stageperiode. Even kijken, ik moet er ook weer heen. Dan hebben we de bedden op. Oh, mijn computer gaat in slaap staan, denk ik. En ik heb dus ook actief in de zomervakantie actief lopen zoeken naar... actief lopen zoeken naar stageplekken. En ik had bijna een stageplaats in de war. En toen werd ik op het laatste moment, ik werd echt aan het lijntje gehad door die mensen. Zeggen, ja, je kan hier makkelijk een stage lopen, geen probleem, helemaal top, we willen je graag hebben. En op het laatste moment, nope, je hoeft niet meer te komen. We hebben al iemand anders gevonden. En toen bij meerdere winkels geweest. Niet slecht, Stefan. Meerdere winkels geweest, ook bij telefoonwinkels. Allemaal van die heel veel winkels. Overal afgewezen, omdat ze me niet wouden dat ik gewoon begeleiding nodig had. En omdat ze me niet konden veroorloven vanwege crisis en zo. En ik werd elke keer afgewezen en dat ging heel erg stressen. Het gaat heel erg veel stress.